zeggen ze, no vanavond, dus dan kan je wat doen. Hallo, hoe is het hier? Juist, no vanavond is het hier, hè. Jongen, wij zien, ik moet wel zeggen, wij als boerencommissie zien er heel grats op. Dan ga je dat toch even met zoveel man even zitten hier. Dat is toch wel, je ziet toch wel goed gereden, Pierre. Dat is toch wel, Nini. Ik denk dat ze van Nini komen. Dat is een linkse helft van of volgens mij alle Amerikanen van Nini of niet? Ja, en ze hebben ook nou evenaard, hè. Ze hebben ook dit jaar evenaard met vorsten. Vroeger waren de vorst, maar nou is zij vandaag de grote vorstin. Hé, had je er hier ook, hè? Hallo, hoe is het hier? Ja, ik zeg maar zo, we gaan al met ons boerencommissie. We hebben een gezelschap gevraagd en dan moet ik er hier eerlijk bij zeggen, we hebben dit jaar een wereldrecord. Maar dat komt ook door de techniek van tegenwoordig, dat appen, dat is toch wel niet zo fantastisch wat. Wij vragen ze voor met de app en dan plup, en dan krijgen we ze ja, en klaar en de eerste bijeenkomst is geregeld. En dan wil ik zeggen, dat doen wij altijd als ze dan bijeenkomen, eens even flink in de kont vliegen, dat wij er zeer van gediend zien met ons boerencommissie een fotodag te maken. En een fotodag, daar gaan we altijd foto's maken met het stel en dan profiteren wij weer ruim van dat we in zo'n commissie zitten. En dan vragen we een visvergunning aan van een dag. Want die visvergunningen die moeten we hebben allemaal als ze de knollen gaar hebben, want dan beginnen ze te liegen en het liegen gaat over langzamer. Dat hebben we wel eens gehuurd. Dan gaan ze waarheden vertellen. En die waarheden, die hebben we hier te pakken. En normaal zo'n trouwerij is altijd opdrachten vullen van worst rijden en strontrukken en dit en dat en zo. Nee, dat hebben we vorige week nog al gehad of niet? En dat flauwekul, daar gaan we nou niet meer beginnen. Vorige week zien ze in Ondertrouw geweest bij Onder de Linden. En een prachtige dag hebben we daar gehad. Ze gaan van allerhande dingen die ze moesten weten over de boeren, agrarische technieken en ze zien met ruim 10 punten gescoord en ze hebben het gezien geslaagd. Het agrarisch diploma is binnen. Daar hebben we al allemaal niks, maar we moeten ons programma ook weer omgooien. We moeten maar wel wat anders bedenken om het weg te doen, want dan moeten we niet aan de gang blijven. Maar we hebben een zeer muzikaal gezelschap hebben wij ontdekt. Wat Edwin? Hè? Ja, fantastisch hoe dat mens viool kan spelen. Het is niet te geloven. Mijn god, hè? Of niet Chris, hè? Fantastisch hoe jij op de trompet speelt, hè? Fantastisch gezelschap, Kim, hè? En hoe zangtalenten allemaal. Ja, zien we gewoon ze liedjes zingen op de tafel. Ja, het gaat er allemaal goed. En ons kleine manneke, vergen de neus eens af. Want ja, die schudden wel en dat is niet normaal. Hij had overheid gehad vandaag. En een beetje overheid, hij is al gelukkig niet dat we dat dadelijk kunnen buigen. Ja, potverdikke. Maar we gaan eens wat doen. En, maar we moeten een melodie hebben. We willen ze een beetje... We gaan eens even met beginnen hier. We gaan net in een musical komen ervan maken vandaag.
we hebben solozangers hier verloren. Dus daar hoeven we eigenlijk niet met te zeggen, nou was het een beetje een geroezemoes. We gaan wel de eerste gaan we samen zingen. Mijn charmante assistent had de blijtjes klaarnemen gaan. Hier blijtje. Hou daar hier blijtje voor. Dus dat gaat niet. Hier blijtjes. We doen de commissiezangeres er dan maar even. De hangen lekkere speklappen. Ik ben heel koppen, de bommen, de stoppen. En dat was geen snappen. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Als dat maar goed gaat. Maar dan kunnen we dus van de eigen beginnen, of niet? Ja, en we gaan de spits afblieben, vrienden. Met onze hierboer Pierre zelf. Ik heb begrepen, ik heb al vaker gezien dat je goed kunt zingen. En je zingt nu maar eens lekker zo zelf wat de anderen samen. Ja? Ik ken een hierboer kwam. En hierop afstaken is een snel. Kom maar eens op dit, maar het wordt niet een piek. Ze wachten maar op en gaan aan de baan. Van Pierre, hè? Dat is een biertje van Pierre, dat is wat. Ik heb op met een druk in de club gezeten. Maar dan hadden we een vergadering en 12 vragen. Want dan zijn we altijd Pierre, we gaan na 8 uur beginnen. Dat was tenminste zo'n 12 vragen toch. Didi, vrouw! Pierre ging een skibord kopen. Ik had dingen willen smoren. Moest wachten op mijn gultine. Eerst weer veel geld, eerst werd veel geld verdienen. Pierre moest heel veel werken, dienst in de troepen. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, Pierre, op een keyboard. Nou gaat die man verkeerd. Dat was een echtscheiding geweest met die mensen. We zaten eens een keer met een groepje van de zending, de placebo's van. Zal ik dat bewaakten, we moesten weer oefenen. En dan komt Pierre met een grote cadeau op de schouder, op de tafel, 4 minuten gepakt. Een hagelneek keyboard boordkamer voor de dag. Was dat voor niks aan dienen? Ja, ik ga niet 3 keer voor niks naar de zeggen. Ja, kijk, wat is dat voor niks aan zeggen? En wie gaat dienen dan? En wie gaat dienen dan? We zijn er met wie gaat dienen, hè? Die hebben ze nog niet. Jij had ze een piano. Ja, kom maar Marco. Wel, dan ging ze hier een kwartje. Mijn broers, maar was ongeluk zoutje. Dan kwam het goed lekker zien, het is nog wat van vriend. Maar we zien het tasje niet met dat plekje. Ja, la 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 la.
die Janine, ja, we wisten nog niet, ze hebben de hele dag de mond gehaald en dag, toen we daar moesten vissen. De hele dag durfden ze niks te zeggen, maar ik weet wel dat ze goed heks kan spelen, ik spoorgedachten, dat is een fantastisch iets. Maar echt werkt of niet? Is er dan dus ook mee een heks op de best of niet? Nou, dat maar zuren jongste, dat had ik geen met gemaakt. Ik ben Jaspers en ik ben van Verre. Voor ontwikkeling van softmerken mee op Zure. Niet heel goed van stuk, maar dat boeit mij geen ruk. Ik loop mee in het lied van Walheuren. Ja, Willy Wortel van het gezelschap heb ik begrepen. Hij vindt software uit. Nou, daar heb ik geen zak verstand van. Ik kan ook nog wel een heel verhaal over vertellen, over software. Maar dat doe dat alsjeblieft gewoon in zelf vragen, want ik heb er geen knap verstand van. Chris! Ja, ja. Ja, ja. Kom maar jongste, laten we gaan. Wij hebben als club veel plezier. De rum duurt hier maar 10 bier. Je ziet toch met half jaar tellen. Kan ik zelf doet nog maar de cola hier. Ja, ja, onze Chris, hè? André, de verstandigste mens van allemaal. De verstandigste. André, hoe lang duurt dat nog? We gaan maar dat klaar. Ga Chris, hoor. Ik ben niet We hebben een goed afgespeeld. Ik heb wel goed betaald, anders stuur ik even scherp kunnen worden. Ja, Zie je wat de volgende? Chris, hè? Vaak hebben we een bijnaam gekregen in de commissie. Ik noem me nog van Chris Cola. En mensen, wat gaan we van Cola doen? Oeren! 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 Oeren, dat gaat niet zo weinig van Cola. Edwin. Edwin, dat willen we niet. Sorry, Bertje. In de mond, voor de mond. Voor de mond, voor de ring en voor de zuur. Ja, hier bij gezelschap. Ik kom niet wachten, ik word in de rode app. Maar ik hoor zijn niet, nog dit jaar niet. Wat heb ik gedaan voor de grap? Ja, weet ik niet, hè? Het Edwin doen we niet met spelen. Dat is de app-koningin van wel, dat kan je wel zeggen. Wilhelmien, een bescheiden vrouwke, die ziet zo met mij op school, en die zeggen van, wat ben je bedoeld? We gaan in Nijmegen. En Limburg, dat gaat altijd een hartsnaam die genoemd werd, hè. Maar, we gaan op zijn Nijmeegse even verder, hè. Dat doen we speciaal voor jou in Nederland. Hoe kom je het al met lachen? Kom maar, zeg maar eens. S'avonds als ik lekker ga slapen, dan ga ik nog dat met mijn wapen. Dan hart ik weer zoen, wat maakt hij een begin van stilte van ons te gaan. Ja, bij Edwin en Dory, daar vinden die de hond in de pot, maar daar vinden de hond in bed. Piet Derks, wat zie ik in je rek aan doen? Ik heb op YouTube daar. Ik heb Piet Janszoon, staat er op YouTube. Ik heb erbij. Janzo. Hans. Hanszoon. Kom maar. Oh, nee, dat ben je ook daar. Microfoon.
Gisteren was het weer terug. Ik ben Hans uit de buren van de kans. Een schienig al wat hier kwam de kans. Nee, maakt het niet gek. Met niet een pak check. En rijden, dan doe je op de trek op. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, Hans, de leverancier van de tractors met gezelschap. Dus tractors hebben we niet genoeg. Niet kort, dat kunnen we maar goed. Hans is de hoofdleverancier van de tractors. Skippertje, kom maar. Dan moet je toch iets zijn. Ik kom er aan. Heb je een prinses in de keuken? De koning had niet van je kun. Ja, ik kan er niks van, zelfs water van dan. Zit wat op de tafel op lukken. Ja, ze dat water en branden heb ik wel eens begrepen. Ja. Maar ik heb vorige dag bij oma Kronie geëten. En ik zou zeggen tegen de hele zaal, het was heerlijk, nee. Laat hem niet gek maken. Dat doen we nog niet. Tering door, kom maar. Ik ben Dorie en Bouk, ik heb de carnavalswagen. De jury wist niet wat ze zagen. Ze zien wel niet wist en een veel te hoge prijs. De concurrentie begon steeds te klagen. Daar hoef ik niet veel over te zeggen, want dan werden misschien helemaal in een paar zaal nog giftiger over. Dat ze met een grasmijl op de deur in de kaart haakten. Die wonnen van de grootste wagens. En dan waren er sommigen die beneden zo door. Maar we zitten er maar stil over als die weg van alles opgeraakt. Ja, vooral. Zit er weer aan. Helemaal zat die iets vroeger. Verland hij het dan op 4 ploegen. Maar op de street zie ik ploegen nou griep. Met de schut vaar ik nou vol genoegen. En een boer en een ploeg iemand leveren, dat is toch ook wat hier, of niet? Het kan niet slechter uitkomen, dit jaar. 4 ploegen hij, en nou hij er nog maar hier. 4 ploeg, ploegen en later wil ik zeggen. Ja, die niet. Activiteiten begeleiden met werken. Daarin ben ik hier van de sterke. Al van ik elke wel, en dit gaat zo snel. We hebben plezier dat ze er vandaag wel merken. Ja, ons bescheiden Lydia. Wat is er toch al een lief bescheiden vrouw geworden. Wat verdamme, ze stond mij op het af voor de laatste 10. Veerste als de beerste, dat had ze niet. En ze mooie eurs die mensen, ze mooie en ik zeg, nou is het ook feestje dit jaar. Dus, maar ze hebben er een goed feest van gemaakt tot nou toe, hè. Celine? Ja? Als heks stooi ik mij bij de wei. Dat is toch mij een grij. Op de berzen vlieg ik weg, vlieg mij in de hek. Dat is wel
kindje is al een keer 30 geweest. En toen hier die os. En toen zou er een striptease-danseres komen. En die wou je hebben, maar dat mogen je niet van man. Dat mogen je niet van man. Maar, jawel, daar ging het toch in. De buren gingen los. En Joe Cocker met muziekje ging aan. En er kwam een striptease-danseres. Een onherkenbare stripje onze dag. En die trok van alles uit, dat was Trina zelf. Ja. Schatten, fietsen en rennen, daar laat ik mij echt niet met kennen. Met sport ben ik goed, dat zit in mijn bloed, van wel tot in de Ardennen. En inmiddels zijn het 4 dagen druk in het jaar. 4 dagen op de 4-daagse of niet. Of zet er van tevoren nog een beetje werken. Dat gaat goed. De regels natuurlijk. Ik geloof dit jaar gaan we 4-daagse doen, hoor. Oh, dat wil ik nog fietsen. Dat is niet. Dat is niet. Toen ik ons op jij had gebaard, het was 4 maanden gemaakt. Toen braven niet, hij was de wegfiets en dat is bij jullie heel standaard. Met er 4 zoenen, ja. Met er 4 zoenen. Ja, ik ben met de eerste dag hebben volgens mij nog wel, hè. Ja, het komt vanzelf goed, hoor. Waar die komen, hoor. Ja, dan gaan we weer verder, hè. Heb je hem al? Goed zo. Ja, maar ik kan me voorstellen. Glaspauze. Oh nee, dat gaan we doen. Even zeggen, het is zo plat, ja. Zeker. 2, 1, 4. Ik kan uitstellen van Nijmegen. Ik kan ook niet hard verleden. Tot is mij gaat de surfer. Want daar kan ik echt heel goed tegen. Dat hoeft geen toelichting of wel. Maar nu kun je wel even naar de wc. Dan maak je uit, gaan we even jou daar verlost nu. Kom maar, joh. Kom maar, doe maar door, Ruud. Als we hebben nog, ja, dan kunnen we het met hem. Ja, de speakerbox staat aan, dus ik kan het voor, kom maar. Ik hou niet van boksen, van stoelen. Van mij gaat geen jeans op die rieken. Schiet ik niet meer slot, van dat smerige stof. In boerenkier voel ik me veel chiquer. Ja, Tantje, ik ga het gelukkig weg. Hoezo? Hans gaat deze zingen en dan kunnen we even pauze maken. Oh, als Hans klaar is met deze, dan kun je Hans maar even kom maar even naar vuur, jongen, kom maar vast. Ja. En als Hans is klaar is, dan gaat de muziek even verder, dan gaan we even playback, laat ik zeggen. En dan heb ik even los, ja. Kom maar Hans. Voor de rest niks te zeggen dadelijk. Hans ben hier muzikaal, maar om in den baffel kabaal. De dansers in de bloed, zichtbaar is goed, strak voor de ganse zaal. Even eens maar. Kom maar jongen, laat maar eens even zien.
Ben in Keulen werk ik met veel plezier. Dan ben ik met de auto voor hier. Mij over de pont in een onderdeel rond. En doorbij in hand zien ik hier. Ik ben in de Waalse. Ja, ons kind had al Hansie Box aan dat ze gaan werken. En dat is een speakerbox, Dory. Kun je niet een keer een mooi werkbox voor kind maken? Is dat niet, zullen we dat een keer proberen te regelen? Ja, we gaan langzaam naar het einde van onze muzikale hoogtepunten. Alle boerengezelschap maar gaat. Doe maar niet. Wie heel mooi werk wat te proberen. Hij doet mee keer controleren. Met de iPhone in mijn hand, ik durf het wel te land. Ik kan mij nog overal traceren. Hey jongen, als geen meer merkt hoe een iPhone zuiger, ik zou je gaten ophalen, dat weet ik niet meer. Maar die heeft een oude telefoon van Pierre en ook al Pierre, die lokaliseert. En dan zien we ze een puntje op de landkaart, ze zitten hier, ze zitten daar, ze zitten daar. Niet meer normaal. Big Brother is watching you. En heel goed en hier. In bed ga ik vreemd en kier. Met die sterke apparaat, wel van die laat. En het zijn van mij op plezier. Ja, Pierre, praten als brugman, dat kan niet wel, of niet, hè? Dat weet iedereen wel zo'n beetje. En dan is die blij dat ze wat ruis en dan gaat hij in bed ook nog wat verder met zijn gedreun. Ja, dat schiet dan in ieder geval een technische oplossing voor gewoon niet gewenst, snap je? Al 27 jaar is het geleden. Zo lang is Pierre al de meeën. Romantiek zingt in de lucht. Voeg mee op de bank met een zucht. Nou gaat hij toch wel op de knieën. Ja, vorige week is het gebeurd bij een beruchte ondertrouw. Toen ging hij voor zijn bruidje op de knieën. Dus romantiek hong daar in de lucht, het was helemaal gelukt. Hij had nog een beetje last van zijn knieën gaf. Maar ja, maar dan gaan we langzaam een beetje door het officiële gedeelte. En we hebben hier bij ons boerencommissie een prinselijke ambtenaar. We hebben de prins van de burgerlijke stand dit jaar gevonden in ons gezelschap. Zo bedoel ik. En daar zijn we hier vereerd met. Maar hij mag het officiële gedeelte gaan verder zetten. En dat mensen kan ook zingen. En dan gaan we hier eens even die trouwerij aan elkaar zingen. Prinsje van de macho ben ik. Gewoon niet even een ogenblik. Verbind nog niet al echt. En dan nog een bereik. Ik ben de dode Duitse sneeuw. Ja, ik had goed vast die niet de hand. Op kan, tegenover van het geur. Ik schrijf nog wat uit. Wil je geen even opnemen? Ja, ik doe het al helemaal niet. Ja, ik heb die goed vast die niet de hand. Tegenover de lampen staan. Wil ik die niet als vrouw? Ja, dat vraag ik nou.
Prensmark. Dit vind ik normaal gewoon een naam van Prins. Noem maar wel een naam hier. Als we zo'n eigen dant die dat misschien over kunnen nemen. Kan er niet zoiets. Die kun je als die dan even met zingen beginnen. Ik denk als hij nu De schudden toch eens even halen. Hey, heb die tekst op 4 weken tussen liggen? Nee, hij Liefde is oprecht. Liefde is oprecht. Wie is ja. Dat is niet zo moeilijk dat la la la. Deze kunnen beter gewoon zeggen. Ik verloor eens van de Westermus in het doorweg verbonden is. Wat is het mooie stijl van gospel zingen. We zingen naar een dikke kus. Oh, ik heb zuur op de kop zo. Ik doe er geen tekst op 4 weken tussen liggen. Die hoor man. 4 weken. De mail heb ik niet binnengekregen. Maar nou is het goed. Of wordt er nog bier huren? Hoe is het? Ik zeg hallo, hoe is het hier? Maar nou wordt het nog even het officiële gedeelte toch nog even gaan lezen rond. Ik hoop dat je beter kunt lezen of zingen. Want we gaan nou maar over tot het officiële gedeelte. Ik ga nou toch maar eens zeggen van vandaag in een onecht verbinden. En de akte gaan tekenen. De opdracht is hier vorige week allemaal gelukt. Je hebt net als het goed is in de tekst, dan moest eigenlijk goed komen dat ze ja tegen elkaar zijn. Maar ze zeggen ja, ze zien getrouwd, dus mensen, boeren! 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 André, nog niet helemaal. Ik moet daar even de handtekening zetten. Ja, dat kan ik geen omregelen, maar dat moet het ook net doen even. Dit gedeelte. Ja. Pierre en Wim, kom even staan. Voor zijn trouwakte. Ons trouwakte. Misschien kunnen de aardjes er even helpen, want die lezen wel net. Vandaag, Boerendinsdag, de 17e februari 2015. Voor mij verschijnen en voor iedereen en dat. Ja, hier is het niet zo, hè. Volgens mij heb ik toch nog beter ogen als Edwin. Iedere dag eigen in tot eigen verbonden. Heerboer Pierre. Pierre van Tru, van Jacob de Smet, uit het Meulen en Til van Leense, Toeren van de Lamerskaam. En Bertha van de Muus van Buis. Grootvorst op Sterrenbos 1H. Hertog van de koperapparaten. Oh, kopieerapparaten, wacht. Van de Allerijn. Grootmeester op de koperstuver van de HMW, de vriendenkrent. Kijk, ik ga dat verwisselen. Waarom? Van de oven wielertreekclub. Opper te laat komen bij alle activiteiten. Grootvorst Sten, Dini, Bordenel en Tiele Jan van Boshuizen van de Kaartlingers. Trotse moeder van Simone en Guus. Opperschrijfster van de proclamatie en actes van de CV van de Maasjoors. Baron van barones van de Chenelkes uit Venrooy. Beschermvrouw van de bewoners van de Bronlaak. Gravin van de
Café van de donder van Turkey. Ja. Uitgegeven in de Joelsring op 17 februari 2014. Dan verklaren wij nou Pierre en Dini officieel verbonden in de onmacht. Boeren! Boeren! Ja, ja. Ja, Pierre, blijf nog maar even staan. Want wij hebben ook ontdekt, want we hebben die liedjes wel gezongen, maar de stemming is er niet ingekomen, hebben we wel een beetje begrepen nou net. Maar we hebben een nummertje voor ook klaarstaan. Doe maar eerst de handtekening. En dan geef ik ook de microfoon. En dan ga ik maar eens even à la tijd Theo hier op de stoel staan. En dan zingen we dat maar eens even. Dat nummertje, dat horen we zelf, want dat kun je wel. Muzikale hierboer Pierre. Hey, carnaval! Met uw verwelligatie, dus begrijp niet waar ik zei. Ik heb een hele grote wagen, begrijp parkeren maar. Vuur komt de jacht naar buiten, een regenende kou. In zitten zoek ik krabben, maar dan hoef ik niet meer nou. Hij stond hier voor de deur, hij was niet van mijn zin. Maar ik ben wel gezet, rijdt er maar bij mij erin. Ze hadden deze vullen, voor mij opengezet. Maar de ogen in het neus, dat was hij niet maar net. In de gastie van mijn buurvrouw staat er altijd nog niet stil. Ik rij hem zo naar binnen, ook al is hij niet een keer. En de wagen is wat doen, als ik op de buurt. Ik parkeer hem als ik wil. In de gastie van mijn buurvrouw staat er altijd nog niet stil. Ik rij hem zo naar binnen, ook al is hij niet een keer. En de wagen is wat doen, als ik op de buurt. Op vakantie, toen gaat er wagen bij. De girls die wel zot, ze namen de sleutel mee. En dus moet ik dat zoeken, dat beste van mijn schoen. Ik liep het wel parkeren, maar dat kost een beste duur. Ik had een minder staan, voor een beetje per uur. En op die windje was ik, toen kwam de buurvrouw terug. De gras die gaat mee op me, van wilde ik de vloer. In de gastie van mijn buurvrouw staat er altijd nog niet stil. Ik rij hem zo naar binnen, hoor dat is hij niet gekeerd. En de wagen is wat doen, aan ik op de deur. Parkeer hem als ik wil. In de gastie van mijn buurvrouw staat er altijd nog niet stil. Ik rij hem zo naar binnen, hoor dat is hij niet gekeerd. En de wagen is wat doen, aan ik op de deur. La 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 la, la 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 la, hey, la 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 la, la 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 la, hey, la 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 la, la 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 la. Als ik wil, in de gastie van mijn buurvrouw, zijn hoofd wordt niet stil. Ik ga hem zo naar binnen, ook al is hij niet in beeld. En de wagen is wat doen, aan ik op de deur. Als ik wil, in de gastie van mijn buurvrouw, zijn hoofd nog niet stil. Ik ga hem zo naar binnen.